boek. Zo, die zit er ook doorheen. We zijn met vledermauzen. Grote meid, hè? Ja, we zijn net weer thuis en dan krijg ze wat lekkers. Maar dan mag ze daaruit vissen. Oh dan. Oh, jij bent aan het eten. Ze haalt brokjes uit de bak en dat eet ze op de bank op. Oh, ja, ja. Slim en clever. Mijn oorknopjes er nog in doen. En mijn oorbellen. En dan hoop ik nog dat ik goed prik ook. Ik zit er vaak regelmatig ernaast. Ik heb meestal een spiegeltje erbij nodig. Maar die... zit. Dat is 1. En ja, dan moet ik nummertje 2 hebben. Die is kleiner. Het volgende gaatje zien te vinden. Ja, oh ja, ze kennen nog wat uit zichzelf. De vensterbank springen in de keuken. Ja. Niet meer op te tellen. Maar ja, kijk, zoals ik zeg, die wil weer niet. De voorkant vind ik wel, maar de achterkant niet. Vreemd, hè? Nou, dan moet ik toch mijn spiegeltje erbij hebben. Kijk, die heb ik ook ooit van mijn mannetje gehad. En die gebruik ik trouw iedere dag. Ja, hij zit. Woepie. Volgende. Hier kom jij. Ah, ja, dat is die grote. Die hoek. Zo, die zit er ook doorheen. We zijn met vledermauzen. Eigenlijk voor Halloween gekocht, maar waarom alleen voor Halloween? Vind ik niet nodig hoor. Nee, nou kom hier.
En een rookzooi erin. Wat je leuk vindt, moet je dragen, vind ik. Ja, toch? Of niet? Wat je leuk vindt, moet je dragen. Vind je het niet leuk, nou, dan gooi je het weg of je geeft het weg. Nee, die gaat niet goed. Die zit scheef. Dat slootje zit scheef. Nou, de rechtop. Goed zo. Nou, de kleinere. Die weer zien te vinden. Ja, een hele kunst. Om je te zo te vizieren zelf, hè. Ja. Moet ik weer een spiegeltje hebben. Kunnen jullie dat zo zien? Even op de vensterbank. Rijken op de bank. Vriend, hè? Dan vind je hem wel aan de voorkant en dan kom je aan de achterkant niet uit. Zo vreemd? Ja, daar was het. Wat nou? Vind je het niet leuk? Dus het kan wel weer voor het keukenraam. Aparte dieren. Laat ze door de tuindeur eruit en kan dan of die komt bij de keuken weer terug. Maf beest. Echt maf. Ja, kijk. Leuk hè? Grapjes. Dat is toch afgelopen. Nou, die zijn dus gek bezig. Die ziet dat allemaal gebeuren. Hoor je erin? Oh ja. Hoor jij erin, man? Hoor jij erin? Nou, dan zou ik zeggen, komt u maar. Ja, het is koud, hè? Dat weten we. En dan gooien we bijna de handdoek op de grond. Zijn eigen handdoek, maar ja, doet er niet in. Nou ja, het is koud, de zon die schijnt wel, maar ik ben trouwens ook niet eruit geweest hoor, echt niet. Nee, ik was lekker laat beneden en het boeit me allemaal lekker. Niks, twee keer niks. Ik moet enkel die takken nog. Ik moet buiten de twee takken nog. Slontafel nog. En dan geloof ik dat ik klaar ben. Dan moet ik altijd nog eens even rondkijken. Ben ik niks vergeten? Nou ja, en dan... als ik niks vergeten ben, dan kijk ik allemaal naar boven. Ja, oh ja, en de deur nog. De kerstman en de klok. Daar hangt ook dus nog wat. Nou ja, dat is alles. Komt vanavond wel of morgen. Ik moet nou aan mezelf denken. En ik moet de klok in elkaar zetten, anders hebben jullie morgen niks. Ook dat nog. Ja. En het spijt me als er niks komt hoor. Ja, dan hebben jullie even pech. Moet ook aan mezelf denken, toch? Ja. Leuk hè. En die is altijd ook maar eeuwig aan het wassen. Het lijkt de Rijka wel, want die is ook heel erg druk ermee doende. Zoals jullie dat iedere keer ook wel kunnen zien. Hé, meisje? Hallo. Hallo. Moet je gelijk weer bijten, hè? Ik ben bezig om af te leren. Maar het lukt ook niet altijd. Ja, ik heb wat anders leuks gevonden. Even aan de kant. Zal ik het even pakken. Bellenblaas. Bellenblaas. Dat vind
Even zien hoe ik hem nou neer moet zetten. Dat jullie het kunnen zien. Maar ook Kandel vindt het mooi. Dat had ik u voor de zomer al laten zien. En bah, dat is er een hap op kemer. Ja, nu kan dan weer via de tuin door de buiten, maar ik heb nou dus even zeker. Kan dat? Nee, heb jij geen zin? Ja, toch. Rijker? Geweldig, hè? Schitterend vind ik dat. Ja, weer opruimen. Tijd van beginnen en tijd van stoppen. Hé? Ja nou? Ja nou? Hé, hey, Poefie. Moet je dan toch weer allemaal naar buiten? Dan krijg je ook niks lekkers, hoor. Nee. Nou ja, oké, lieve vrienden, dat was even weer leuk, ondanks dat ik verdriet heb. Maar ja, daar kan je ook niks aan doen. Het gaat allemaal gewoon weer door. En ja, oké, goed zo. Ik kan dan liep achter me langs, ik moet weer uitkijken. Dus ja, ik ga even een koffie maken en wat lekkers van hem geven. Moet ook kunnen, ja toch? Ja. Ik zou zeggen, tot later. Grote meid, hè? Ja, we zijn net weer thuis en dan krijg je wat lekkers. Maar dan mag je daaruit feesten. Ja. En ze weten hoe het werkt nou. En ja, er zijn een paar hoedjes die een beetje haperen, die aanlopen of weet ik veel wat. Zoals die nog wel recht overeind staat, maar ze krijgen het wel eruit. Kijk, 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 kijk. Goed zo, grote meid. Grote meid. Goed gedaan, goed bezig. Hé, goed bezig, hè? Hé. Rijka, goed bezig, hè? Ja. Hé, Ewin. Hoe is het met jou dan? Meeuw. Oh, gosh. Het is Rijka maar hoor, ook lief, net zoals jij. Ja, net zo lief als jij. En Kandolf, ik weet niet, ja, ik geloof dat die ook boven is. Ja, die is nou leeg. Vanavond weer hoor. Ja, je zou wel meer willen, hè, maar je moet ook eten. Normaal, dat zijn snoepjes, we gaan niet op snoepjes leven. Je hebt ook eten staan. Ja, hier ook, Rijka. Rijka, hier, ja. Ja, moet je ook eten? Dat is eten. Kun je niet op snoepjes blijven leven hoor. Nee, vrouwtje neemt een bakje koffie. Kijk, ik gelijk lichter op mijn werk wat ik doe. Kun je nagaan wat een aanslag koffie geeft op je koppie, hè? Maar ja. Ik had ze nog wel afgewassen hoor. Echt wel. Dan nemen we het lekker even mee. Zo doen we dat even.
Nou ja, jullie weten, ik moet dat nog allemaal doen. En ik moet nog weg met het kapotte lampje naar een speciale winkel die dat ik nog te koop heb. En dus... Hé, ja nou? Ja. Zeg maar ja tegen het leven, hè? Ja. Jij ook nog ja? Nee, jullie zeggen toch niks. Hé, ja, jij wel, hè? Ja. Lijkt af en toe of zij me echt wel begrijpt. Maar ja, ik ben wel weer trots op haar. Echt wel. Hé? Ja, ze heeft het weer goed gedaan buiten op straat. Hé? Ze doet het keurig. Nou, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet ook verder van jullie. Het is nog geen 6 uur, nog steeds namiddag. Ja, ik kan er niks aan doen. 6 uur begint pas de avond. En voor straks smakelijk eten. En ik zou zeggen, tot later. Ja, lieve vrienden, het is alweer reuze laat. Het is 3 uur 52, bijna 4 uur in de ochtend. De diertjes zijn al boven. Ik had een grijke, die loopt op en neer van de trap op en de trap af. En dan toch weer niet. Dus ik ga er gelijk achteraan dat ik zou zeggen, welterusten, slaap lekker en tot aan de andere kant van de nacht. Doei, doei.